Wijkcentrum Veltem organiseerde voor de tweede keer carnaval in het Schupke. Het idee voor deze middag is in 2015 ontstaan toen William Ars prins was. Toen kwam het Prinsentrio uit de wijk Veltem. Dat vonden wij een goede aanleiding om hier ook carnaval te vieren. Was ook erg leuk. En we hebben nu eigenlijk weer de draad opgepakt in dit jaar. Dutske van Helga Cornelissen is inmiddels een graag geziene buurt. Ik mag zo op een paar plaatsen wel eens komen optreden als Dutske en dat is wel heel erg leuk. En in welke zalen ben je nou geweest? Alleen in Venray of ook daarbuiten? Nee, ik heb in de Holtes en in de Hei en in Veulen. Oh nee, in Veulen ben je een privéfeestje. En in Oostrom natuurlijk bij de KBO en bij de zitting. En ik ben ook nog met Lisanne met de kassa van vorig jaar op verschillende plaatsen geweest. Dames Joekskapel van Toeternoogblazen opende het programma en zet al sinds vorige eeuw de toon met carnaval. Dat weet Marianne. Kijk, wij bestaan al 27 jaar. Dan moet ik even terugtellen. Tel eens even heel snel terug. In de 19. Oh, kijk goed. Wij zijn volgens mij een van de weinige kapellen die zo lang bij elkaar zijn. En we zien met 22 vrouwen. Ja. 27 jaar, dat is een hele tijd. Wat zijn de toekomstplannen? Nog een keer 27 jaar. Verjongen. Ja. Oké, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst, zullen we maar zeggen. Hè? En wie de vrouw heeft, Wie wat heeft hij dan? heeft geen man. Ja, het is geen... Oudste zoon Tony, van Venray's grootste carnavalist die Venray ooit heeft voortgebracht, namelijk Scheijemoon, vierde in het Schupke zijn verjaardag. Ja, dat is speciaal wel hier naartoe gekomen. Wat is er nou belangrijker als de carnaval? Maar het heeft lang geduurd, maar eindelijk heeft jouw vader een opvolger vandaag, hè? Ja, daar heb ik dit speciaal voor gekocht. Ik zal de pilaars waarschuwen dat er een nieuwe Scheijemoon aankomt. Ja, Al is het dan maar bij de senioren, maar dan hebben we er weer in. ja, dan hebben ze 72 jaar moeten wachten. Nou, maar hier is hij dan. Geweldig, nog een fijne verjaardag, Tony. Dankjewel. Venray's carnavalstrots, Bjorn en Mieke, werden met veel applaus ontvangen. Heb je nog een beetje een normaal leven op het moment of niet? Nou, ik had het toevallig er met mijn vrouw over. Die zei van eigenlijk is het niet normaal. Ik zeg nee, eigenlijk niet. Maar ik zeg het is maar 3-4 weken. En ja, wat er nou gebeurt, overweldigende reacties. En ja, qua optredens, we doen er 5-6 per avond, per dag zelfs nou. En dat is keileuk. En je moet er gewoon lekker van genieten. En dat doen we ook met volle teugen. Mede door deze middag voor jong en oud hoopt voorzitter Erik Zijlstra dat de inwoners van Veltem steeds meer de weg vinden naar het Schupke. Het moet nog meer natuurlijk eigenlijk het huis van de wijk worden. En nog meer mensen moeten het wijkcentrum weten te vinden. En we slagen er gelukkig steeds meer in. Er komen steeds meer mensen hier over de vloer. En daar doen we het uiteindelijk voor. We doen het niet voor onszelf, maar echt voor de wijkbewoners. Samen door het mooiste land.